iets gaat. Anita en Sylvia reizen het hele land door om K3 te zien optreden. Vandaag gaan ze naar de musical Alice in Wonderland kijken, waarin de meisjes de hoofdrol spelen. Het duo vertrekt extra vroeg in de hoop hun idolen vooraf nog persoonlijk te ontmoeten. Kijk, ze brengen eten voor K3. Dus dan is dat in auto gaan stellen. Ja, want dat kan je altijd doen, dus dat is ze hebben het altijd al lukt gehad dat ze... Ja. Dat ze In de klas komt dat gewoon. Ja, we kunnen er altijd naartoe lopen, net zo. Dat er zijn te komen. Ja. Die deur, daar gaat Katja altijd naar binnen. En alle cast van Alice in Wonderland komt hier ook langs. En dan kunnen we ze gemakkelijk zien. Omdat ze toch moeten passeren als we hier staan. En we zijn altijd zo helemaal op voorhand. We zijn 3 uur op voorhand. Dan zijn we zeker dat we ze gaan zien voor de show. En dan kunnen we ons cadeaus al afgeven en babbeltement slaan. Dat zou wel leuk zijn. Mama Anita zit met een prangende vraag die ze vandaag aan Christel wil stellen. Ah kijk, Christel komt. Goedemorgen Christel. Goedemorgen. Mag ik jou eens een vraag stellen alsjeblieft? Ja, dat is er dan weer de wereld in vandaag. Mijn dochter en ik vragen zich af of jij me dit als goede vriendin of gewoon als goede fan. Ik ga daar heel eerlijk op antwoorden. Ja. Mijn goede vriendinnen, die nodig ik bij mij thuis uit. Ja, sorry. En dat vind ik moeilijk. De Ja. mensen die heel vaak naar de show komen kijken, dat zijn heel goede fans. Ja. En die hebben zeker nodig. Maar dat is toch nog iets anders dan een heel goede Ja, vriendin. dat begrijp ik. Dat is waar, ja. Ja, natuurlijk. Maar ik wil allemaal elkaar al 30 jaar kennen en ik dacht dat we een klein beetje vriendinnen waren, niet goede vrienden, maar toch een klein beetje vrienden. Vriendinnen wel, maar goede vriendinnen Nee, die nee, ook dat met niet. elkaar Ja, thuis dat begrijp ik. een koffie drinken. Dat zou men eigenlijk Ja. moeten doen hier, hè. Ja. Koffie drinken. Dan niet met een thee, want ik was geen koffie. Ah, oké, dat is wel goed. Voor superfans is erkenning belangrijk. Een lief woord van hun idool maakt hun dag goed. Ik vind dat als een beetje heeft toegegeven dat ik een vriendin ben. Niet de beste vriendin, maar wel een vriendin. En dat was voor mij al, toch. Dus van het werk alleen dat ze zei, ja, die komt met mij thuis koffie drinken. Maar we doen dat normaal niet. En ik vond dat wel graag dat ze zei, dan kunnen we dat misschien hier doen. Het is toch een beetje een vriendin. Niet de beste vriendin, maar mijn vriendin kan ik al leven. Daar ben ik al blij mee. Gustave en Ginette adoreren zanger Christophe. Zij gelooft in mij, zij heeft vertrouwen en ze staat me bij. Hij wilde u iets zeggen, hij wilde u iets bekendmaken met zijn woorden, met zijn handen, doet hij tekens zo. Hij wilde u een boodschap meegeven. Zo komt hij met zijn hand. En dat weet ik ook. Dat weet ik ook. Spijtig genoeg dat ik zoek. Ik moet naar een optreden gaan van Christophe. En er komt dat schreeuwen buiten. Het is net dat alle de vinger bestemd als Sissi zegt. En dan zeg je altijd. Oh, ik zeg altijd, ik weet niet waar. Dat is fantastisch. En bij de pad niet alleen maar. En je ziet er nog veel snotter mogen weten. Ik zou voor Christophe, als het nodig is, door een brandend vuur gaan. Ik zou mijn leven voor hem geven. Ik ga dood aan jou, is een liedje van Bart Helmer. Wel, dat is, ik ga dood aan Christophe. Moest ik hem moeten missen, hij zou nu bijvoorbeeld, hij reist heel veel, hij gaat met zijn auto naar Duitsland, waar ze vliegen, tegen ik weet niet hoeveel per uur. Hij zou kunnen niet meer terugkomen. Ik denk dat ik het moeilijk zou overleven. Sylvia en Anita hebben cadeautjes bij voor de meisjes van K3. Dit is speciaal, dat ook met uw man de kinderen te maken heeft. En dan moet je zelf bekijken, hè. Dat is een verrassing. Ah ja. Ah ja, hier staat het. En dit hebben we ook nog bij. Dan mag je van aan ook bieden of zelf iets mee doen, geven. Dat zit open. Je mag het niet al open, dat is geen probleem. En wie is het met jou? Goed. Goed? Zeer goed. En dan nog bieden dat je dit is betreden, hier nog straks in de zaal. Dus niet alleen en dat dingen doen. Zeker doen. Oh, alsjeblieft. Ik heb nu Dankjewel. Silke, salut. Wat is even zijn handtekening. Maar zie je, ik zit nog juist op mijn bed. Ja, maar wij zijn al op vanaf 5 uur. En dan ben ik je bestuurd van, ja. Ik ben echt niet mee als ik in bed ben. We zijn hier er straks nog. Ja, na de show. Dan zullen we dan even. Oké, als je dat vindt. Ja.
Ja, oké. Bedankt. Je moet dat wel aan de hand hebben. Ja, maar het is zo. Het is te veel, hè. Je moet het niet altijd niet gaan spet maken over u. Ja, het zijn al traantjes, ja. Heeft het goed gereageerd, maar dat is verkeerd. Gaat het van een mensje nu? Stel het mis, waarom meent je nu? Maar geen antenne van Christophe. Omdat je de foto's niet met jou. Ben je zo hard geschoten? Dat je niet heeft gezien of wat? Ik stel je dan dat bij mij besteed, want dan niet aan jou. Maar mij is het toch jij niet bij Josje? En Josje dan niet bij mij? Toch niet erg? Dan had je van die ook dan uitbesteden, hè? Dat weet je toch? Ik denk dat je het daar een beetje vergeten is. Maar dit geval is maar dat komt niet zo aan bij Sylvia. Dat ze nu die handtekening heeft gegeven. En ja, ik een beetje pijn, omdat ze, ik denk toch altijd van ja, ze gaan nu ook aandacht aan mij besteden. En ze niet gewoon alles vallen en ze gaan bidden. Zonder van ja, te zeggen van oké, ik heb een handtekening en zo. Maar ik ben wat blij dat ze knof heeft gegeven, maar toch, dat gaat even moeilijk. Hartsvriendinnen Talita, Kimberly en Lisa worden als echte modellen opgemaakt voor de fotoshoot met Ian.